vertel de mensen hoe ze actief kunnen worden en waar we voor staan. We zijn bijvoorbeeld tegen de bio-industrie. We willen proberen een milieuvriendelijk of natuurvriendelijk beleid aan te stippen. En ja, daar staan we voornamelijk voor. En we staan ook voor de burger staan wij. Dat zijn de 3 dingen die heel belangrijk zijn voor de Partij voor de Dieren. Ik ben Alex Romein. Ik ben voorzitter van Stichting Bite Back, een dierenrechtenorganisatie. En waar komt Bite Back vandaan? Bite Back is van oorsprong een Belgische organisatie, maar we zijn nu sinds 2 jaar ook officieel actief in Nederland. En wat doen jullie zo allemaal? Nou ja, we zijn een dierenrechtenorganisatie, dat betekent dat we voor alle dieren opkomen. Wij promoten voornamelijk veganisme als een middel om dierenleed te voorkomen. Wat we allemaal doen is regelmatig de straat op om mensen te confronteren met de dierenleed achter vlees, zuivel en eieren. Ze te informeren erover en te inspireren om stappen te nemen om meer plantaardig, oftewel meer veganistisch te gaan eten. Ja. Schoenen zijn meestal van leer gemaakt. Ja. En wat voor materialen gebruiken jullie? We gebruiken hoogwaardige, vooral technische materialen. De schoen die ik hier beet heb is van een materiaal dat noemen wij Swiss Fabric. Zoals u ziet, het is een stoffenmateriaal, lijkt het. Maar dit materiaal heeft de eigenschappen van onder andere eendenveren. Dus als ik hier water op, ik heb toevallig niet even water bij de hand, maar als ik hier water op laat vallen, dan ziet u dat het in druppeltjes er netjes afloopt, er trekt niks in. Wacht even, schatje, wacht even. Oh, wacht even. Wat doe ik? Nou, omdat laat deze lekker zitten. Oh, je hebt de doos. Kijk, hier is het voor. Ja. Oké. Ja. Hoe is het gesteld met de oceanen? Waar slecht. De oceanen staan er heel slecht voor. Opwarming van het zeewater heeft enorme effecten. Daarnaast hebben we natuurlijk de gigantische vervuiling van alles dat je maar kan bedenken wat in zee terechtkomt. Als wij een pilletje innemen, voor wat voor aandoening dan ook, dat plassen we voor een deel weer uit. En dat komt uiteindelijk bij de rioolwaterzuivering en die houdt dat niet tegen. Dus er zijn ongelooflijk veel medicijnen die uiteindelijk in de oceaan terechtkomen en die een enorme invloed hebben op de gezondheid van de dieren die daar leven. Dus we zijn op een totaal onverantwoordelijke manier bezig met die oceaan om zeep te helpen. Maar het is wel onze belangrijkste zuurstofbron. Ja. 70% van de zuurstof komt uit de oceaan. Ja, dat weet niet iedereen. Dat weet niet iedereen, maar het is het plankton, het plantaardig plankton, dat veel meer zuurstof produceert dan alle bomen en planten, inclusief de regenwouden, op het land. Ik heb mensen uit Zeeuws-Vlaanderen gezien op het evenement. Jij was er één van. Waarom vond je het belangrijk om hier naartoe te komen? Omdat het een interessant iets is. Je komt er niet vaak tegen, zeker niet in onze regio. En ik hoop dat het ook de mensen wat meer aantrekt om ook veganistisch te gaan denken. Of in ieder geval vegetarisch. En wat meer denken over de producten die ze kopen en gebruiken. Denk je dat zoiets ook in Zeeuws-Vlaanderen georganiseerd zou moeten worden? Ik denk dat zoiets wel in Zeeuws-Vlaanderen zou moeten worden georganiseerd. Maar ik denk dat dan samen moet zijn met een ander evenement. Wij zijn een vreedzame organisatie. Wij vinden dat de beste manier om mensen te overtuigen is om eigenlijk ze te confronteren, te informeren en te inspireren om andere keuzes te maken.